Het is eigenlijk een grof schandaal dat er in een rijk land als Nederland een voedselbank nodig is. Dat slaat echt helemaal nergens op. Maar dat ligt aan de regering en dat ligt toch een beetje aan de mentaliteit van het land. Maar gelukkig zijn er heel veel mensen die de voedselbank een ongelooflijk warm hart toedragen. Waaronder Claire en Tines, die zijn hier met een auto naartoe gereden. En Claire is in de pyjama van de bank getrokken door Tines om hier voedsel te komen brengen voor de voedselbank. En we hebben een enorme opbrengst. Dus de opbrengst, er staan hier nog 3 vrachtauto's die gelost moeten worden. Maar we zitten nu al boven de 30.000 artikelen, dus dat is geweldig. Ik ga het totaal binnen op het bordje schrijven. Claire en Tines, jullie kofferbak wordt geleegd. Zeer veel dank namens alle cliënten van de voedselbank. En fijne feestdagen, hè? Dank jullie wel. Dag. En weer in het berenpak op de bank, hè? Laat gewoon de wagen. Ik ga even naar binnen. Follow the leader. En dan ga ik hier opschrijven op dit bord hoeveel artikelen er zijn samengebracht door al die fantastische winkels en particulieren. Ik doe de microfoon even in de waakstand. Zo, nu ben ik weer terug. Kijk. Meer dan 32.000 artikelen met een hele dikke punt. En dat is fantastisch.